Vorige week hebben we gezien hoe de brok van Farmfood gemaakt wordt, maar ze hebben ook een lijn met vers vlees. En Maarten die gaat ons daar vandaag alles over vertellen. Dus we zijn vandaag in de fabriek waar Farmfood fresh gemaakt wordt. Nou Maarten, vorige week hadden we het over het productieproces van de brok. Ja. Maar ik wil eigenlijk wel weten hoe vers vlees nou gemaakt wordt. En volgens mij zijn we hier bij het verse vlees. Ja. Maar ik zie een heleboel ingrediënten. En ik had eigenlijk gedacht dat het gewoon een beetje runder bloedvlees in een worstje doen en klaar was. Nee, maar was maar zo makkelijk. Nee, zo werkt het inderdaad niet. Nee, voor Farmfood Fresh wordt rundvlees gebruikt, runderhart, runderlever, schapenvet. En dat wordt allemaal bij elkaar gemengd. Waarvoor is dat schapenvet dan? Dat is voor de vachtgezondheid, ook sowieso voor de algehele gezondheid. En dat is gewoon heel belangrijk. Verder wordt er ook nog vitamine en mineralen aan toegevoegd om de fresh compleet te maken. Dus een hond die heeft vitamine en mineralen nodig. Dus het is een soort van mix, een beetje meel lijkt het? Ja, lijkt het wel op. Er zit een heel klein beetje rijst in. Als drager en ook om de zetmeelverteerbaarheid bij de hond op gang te houden. Dat is heel belangrijk. En een beetje olie? Ja, zonnebloemolie voor omega-3 vetzuren, ook weer voor de vacht, maar ook voor het koppie. Om de motor te smeren. Ja, precies. Nou zie ik dat vlees allemaal en ik zie die producten. Wat is nou een beetje de verhouding? Ik bedoel, gooi je er 50% vlees en 50% premix in? Nee, van de rundvlees variant zit tenminste 75% rundvlees in combinatie met runderhart. En we hebben ook nog een variant Farmfood Fresh pens en hart compleet. En daar zit 75% vuile pens in. Is dit runderpens? Dit is runderpens, ja. Dus dat zie je inderdaad ook. Dit is wat ze noemen vuile pens, vuile groene pens. Ja? En hier zitten hele goede darmbacteriën in. Dus die helpen om de vezels te klein te maken. De darmflora inderdaad. Ja. Wat is darmflora, even makkelijk gezegd? Darmflora is eigenlijk de bacteriën in de darmen en in het maag. En dat soort dingen geldt voor de koe. En darmflora is eigenlijk niet helemaal een juiste term. Het is eigenlijk meer darmfauna, omdat bacteriën zijn kleine diertjes. Ja. En dat is een balans tussen goede en slechte bacteriën. En wat is hij hier nu aan het doen? Want dit is volgens mij het begin van het productieproces. Ja, hij controleert hier de pensen. Ja. Gewoon om te kijken of er geen rare dingetjes in zitten. Ja. Gewoon of het goede kwaliteit is. Of er geen rare dingetjes in zitten. Ja. Dus het, een koe eet bijvoorbeeld, die eet veel gras. Ja. En dat wordt... Gras? Ja. Dit is geen gras? Nee, dat is geen gras. Nee, zijn mensen die laten nog wel eens een keer wat slingeren. Ja? Men hoort het gewoon normaal op te ruimen. Metaal? En er zit soms inderdaad wel eens metaal in. Dus om extra te controleren wordt het inderdaad door een metaaldetector gehaald. Om te zorgen dat alle rare dingetjes eruit zijn. En wat gebeurt er daarna? Daarna gaat het in een grote bak. Wordt gemengd met alle andere ingrediënten. Dus inderdaad de runder, lever, de rundvlees. En dat soort dingen komt in een grote trechter. En daar wordt het op een gegeven moment gemengd en gaat het door een wolf. Een wolf? Een wolf. Dan komt er een wolf en die komt het opeten? Ja, die komt het opeten, was het maar zo. Nee, gelukkig niet. Dus daar wordt het gewoon gemengd en wordt het kleiner gemaakt. En dan wordt het getransporteerd en wordt het ook nog weer gemengd. En dan komt inderdaad de vitamine en mineralen komen erbij. En de oliën en de vetten komen erbij. En dan gaat het van daaruit naar de verpakkingslijn. En dan gaat het de shockvriezer in. De shockvriezer? Shockvriezer. Ja? Dan gaat het bij een hele lage temperatuur, bij een hoge snelheid wordt het ingevroren. Dus dat het meteen, patsboom, ingevroren is. En dan kan het vervolgens vervoerd worden naar de hondjes inderdaad. Ja.
Helemaal helder. Ja, Dankjewel. mooi. Ja, graag gedaan. Wil je nou meer weten over vers vlees of over de voeding van Farmfood? Kijk dan op farmfood.nl.